Het weer wordt op de meeste plekken een warme dag, dus een temperatuur van 20 graden of wat hoger. En dat in mannen die tot nota nog altijd te koud is. Maar laten we eens vooruit zien. Nou, laten we eerst maar eens dichterbij beginnen. Joen en vannacht. Ja, bij Joen staat er gewoon meer en meer bewolking, maar het blijft nog droog. En vannacht hebben we kans op wat reën. Verder is een temperatuur vannacht die vrij hoog is, 14 of 15 graden. En een matige of vrij krachtige wind nog altijd uit het zuiden en zuidwesten mee. En dan zetten we op naar morgen. En morgen wordt het een dag mee, ja, toch buien. Een buiig waartype vanuit het westen en noordwesten mee. Maar verderop in de provincie, het oosten, het zuidoosten, misschien wel kans op tonger. Aan de andere kant, de zinnen komt ik te vastzien en dat vooral ik weer in de midden. De temperaturen 18 en 20 graden kunnen nog wel op terug. De wind die draait van zuidwest naar noordwest en die zal matig en vrij krachtig wezen. De vrij krachtige wind vooral in het kust- en waardgebied. Ja, en dan het fruitzog. Manje, tiesje, waasje. Nou, manje hebben een droge dag, dat nog steeds, maar zijn naar 18 of 19 graden. En op tiesje hebben we rein, lichte rein, droge perioden, bewolking en staan 19 graden. En op waasje hebben we het buien met kans op tonger en dan komt dat koelere jestwaar, maar staan 16 graden. We maken manje, maar weer even in het waasje.